Tot 16 februari kunt u op 2 locaties in Leeuwarden kennismaken met de sociale functie van muziek. Stichting VHDG, voorheen de gemeente, organiseert Social Sound, een multidisciplinair tentoonstellingsprogramma. Het vindt plaats in en rondom de voormalige gevangenis de Blokhuispoort in Leeuwarden. Social Sound toont kunst die zich richt op muziek. Wat doet het met ons en de wereld om ons heen? Het programma bestaat uit een tentoonstelling, workshops, lezingen, concerten en werken in de openbare ruimte. Social Sound toont hoe de sociale rol van muziek in de kunst onderzocht wordt. Lennart Dost is curator van dit bijzondere evenement. Het gaat eigenlijk over de werking van muziek. Dus hoe wij mensen muziek ervaren, hoe muziek werkt, daar gaat het eigenlijk over. Dus het is geen project over klanken, maar het gaat echt over relaties tussen muziek en mensen. Nou, de tentoonstelling, een concreet voorbeeld is denk ik een videowerk van Katarina Ždelar. Die heeft een video gemaakt van mensen die uit voormalig Joegoslavië naar Engeland migreerden. En daar proberen te integreren door middel van muziek. Want ze zijn naar Birmingham gegaan. En Birmingham heeft ongeveer het sterkste accent in heel Engeland. Dus die mensen moesten op een of andere manier tussen in die maatschappij komen. En als je met muziek een soort van geen spraaklessen, maar muzieklessen krijgt, dan gaat dat op een of andere manier makkelijker. En dat kan je onder andere zien. Verder is er een tekstwerk bijvoorbeeld te zien van Matt Stokes. En die heeft Die duikt in subcultuur, in dit geval die van de dance. En daar heeft hij allerlei teksten over gemaakt. Dat zie je hier achter je tegen de wand. Ja. Waar wil je de versterking hier hebben? Ik kan het gewoon op de beamer zetten eigenlijk. Je moet de versterking maar op de beamer. En je moet wel vanaf daar stromen. Dan kan je eigenlijk het beste ook de DVD-speler ook op de beamer zetten. Ik heb begrepen dat er ook een restaurant komt hè? In het winkelcentrum Zeiland. Wat moet ik me daar nou bij bedenken? Ja, dat is wel heel leuk. Ja, dat kan hier niet. We hebben gewoon een pand daar gehuurd. En er komt een soundrestaurant. In een restaurant krijg je normaal gewoon eten geserveerd. Dat is dit niet. Hier krijg je alleen muziek geserveerd. Dus geluiden. De kunstenaar David First heeft een menu samengesteld. 4 soorten gerechten. En die kan je dan beluisteren. Het ziet eruit als een restaurant, als een soort keten van een restaurant. Maar ja, je gaat erheen en je kan op zijn website inchecken en dan krijg je allerlei muziek. Wat maar niet zwaar op de maag ligt, hè? Ik hoop het niet. De eerste gerecht is geloof ik luchtig. Hij heeft gerechten voor instappers en voor meer gevorderden. We richten ons op een breed publiek. Dat wil zeggen, kijk, het project gaat over muziek. Kunst wordt soms door een aantal mensen als bedreigend ervaren. Muziek iets minder, is ook iets directer. Dus we hopen met dit project ook de muziekliefhebber binnen te krijgen. Het is eigenlijk een vrij breed publiek. Het is dus een andere vorm van kunst binnen de kunstmuziek. Ja, eigenlijk is dat het. Het heeft een soort festivalgevoel, denk ik, Social Sound. Daarom ook een geluidsrestaurant en er is een klaagkoor is onderdeel van. Dat klinkt heel droevig, maar dat is eigenlijk heel hilarisch. Er gebeurt van alles in de stad. We gaan ook lezingen doen, dus het is meer een soort festivalgevoel. Tot wanneer en van wanneer kan het bekeken worden hier in de Blokhuispoort? Nou, het begint zaterdag 5 januari en het duurt tot 16 februari, dus 1,5 maand lang.